Hi, mijn naam is Juliette. Iedereen neemt me Jules. Ik ben 18 jaar. Ja, waarom doe ik nu eigenlijk mee aan een passieverhaal? Ik doe op dit moment mee aan de Passiespeulen in Tegelen. En vanuit de Passiespeulen zijn we naar Israël gegaan. En vanaf dat moment heb ik eigenlijk gezegd van ik moet hier mee. Ik moet mijn verhaal ook de wereld inbrengen. En ik moet ook lui laten zien dat het goed komt. Via het geluid kan er zoveel hoop zijn. Kan er zoveel vrede en liefde kunnen zijn. En zeker bij de jongere generaties is het toch wel dat het geluid niet meer zo werd gerespecteerd als wie dat vroeger was. En ik hoop eigenlijk via deze manier om mijn eigen leeftijdsgenoten te bereiken en hun te kunnen inspireren. Want ik heb er heel erg veel arbeid gehad. Ik ben christelijk opgevoed, maar nou ja, door alles wat er in de afgelopen jaren is gebeurd, is dat een beetje naar de achtergrond gezakt. Maar op het moment dat ik daar sting, op de plek waar Jezus ooit aan het kruis zat gehangen, dat me zoveel gebracht, me zoveel geleerd. En ik hoop dat ik ook voor andere lui zo gaat kunnen betekenen. Dat ik lui kan inspireren. En ik hoop dat ik kan doen via deze rol. Ik woon zelf niet in Neustadt. Ik woon in Toor met mijn mama en mijn zus. En met mijn pap woon ik in Tegelen. Vandaar ook dat ik meedoe aan de Passiespeulen. En daarom heb ik er ook heel erg veel zin in. Want ik ben heel benieuwd naar wat een passieverhaal mee te brengen heeft. En wat ik een passieverhaal te brengen heb. Ik heb gewoon heel erg veel zin om aan de slag te gaan met al deze mensen. Om iedereen te leren kennen. En om er gewoon een hele leuke tijd van te maken samen. Als ik alles vergeten was. En mijn stil als ik zag het kind groot die vandaag het. Mega ook hoort eindig en zing zo lief dat ik denk aan dit zingen. Alleen aan die stem. En dan zweef ik zo mee op 10 liedje en 3. Mich nooit meer